We dromen er allemaal van. Dat er anderen voor ons opstaan wanneer we het nodig hebben. Dat er anderen voor ons opkomen, in onze naam zullen strijden als wij het niet meer alleen, niet meer sterk genoeg kunnen zijn. We dromen er allemaal van dat ze aan onze zijde verschijnen. Dat we handen in onze rug voelen op die momenten dat we onder vuur liggen. Dat we ons gedragen weten als we zelf de kracht niet meer bezitten, als we geen stem meer hebben in onze strijd om net zo mens te mogen zijn als anderen. We hopen dat als de stilte weer neerdaalt in de straten, de rust in onze harten en polsen, in onze huizen, nadat de laatste slag is weggestorven, de laatste schil, het laatste geweer, de verhalen worden verzameld om naverteld te worden.